Hey, hallo. Leuk dat je er weer bent. Ik loop met Richard in het bos. Ik heb hem gisteren opgehaald. En Richard was wel heel erg moe. Maar ik vond het wel even een goed idee om heel even naar buiten te gaan. En dan kan hij zelf even zeggen wat hij ervan vindt. Het is zo lekker stil hier weer. Dan kom je uit je gekkenhuis in Nederland. Dit is echt heel lekker. Echt, ik geniet ervan. Ja, terwijl het heel saai weer is eigenlijk. Maar het is toch fijn, hè? Het is heel fijn, ja. Het is donker, maar het is zo rustig. Ja, het is echt volle bak, hè, rust nu. Ja. Lijkt wel of de natuur zich een beetje aan het voorbereiden is op de winter. Weet je? Of een beetje. Ja, ik weet wel zeker. Dat zie je ook, hè. Vogels zijn ook stil, merk ik. Misschien het komt is- het ook door de donkerte of zo. Ik denk het, ja. Het is gewoon een hele stille dag. Maar we liepen een stukje het bos in. Maar ik wilde graag weer terug, want ze zijn natuurlijk aan het jagen ook. En jij wilde al het pad aflopen, maar ik heb zoiets van nou hè. Ja. Oh kijk, komen de jagers aan. Ja, dan komen de jagers al aan. Nou, dan gaan we Nou, aan de kant. kom ons wegjagen. Doei. Hier kan je heel goed zien dat de varkens hebben zitten woelen in de grond. Die trekken het echt helemaal open. Ik denk het ook, ja. Ik denk dat er eentje lekker hierin heb gelegen inderdaad. Maar ze hebben hier voor de rest ook wel omgewoeld. Dat is die oude plek, dat weiland. Hier liepen al die koeien van hun. En Ja. hier dronken ze altijd. Ja, die zijn ook al heel lang weg, hè, die beesten. Ja, je ziet hier nog wel een oude waterput. Daar loopt ook een watertje. En hier is een vogeltje gevangen. Ja, het is ook lap begraven aan de overkant, zie je? Van die heuvels. Ja, ik zie het. Kijk, daar in het veld zelf ook helemaal ondergegraven. Ik voel me net Sneeuwwitje met die takken die me grijpen. Waar ging je op? Oeh! Chip stakje breken, denk ik af. En dan komen de varkentjes een nachtje langs. En dan is je grasveld weg. Ja. Dat kan handig zijn. Ja. Als de bedoeling is Dan dat alles weten we omgespit hoe het wordt. Ik kan ze niet inhuren. Nee. Maar ja, je ziet wel wat voor schade ze kunnen aanrichten als dit je grasveld is en je wil het ook gewoon gras houden. On our way. On our way. Het is vandaag onze trouwdag. En ik vond het heel erg leuk om een beetje weer de omgeving te gaan verkennen. Dus wat we gaan doen. Ik heb gezien, we hebben eigenlijk al een tijdje gezien dat er een soort buitenmuseumpje is. Het is nog een steenhouwer, toch? Ja, volgens mij is het een steenhouwerij. Of in ieder geval waar ze die stenen blokken vandaan haalden. Ik weet het ook niet precies. Maar daar rijden we wel eens vaker voorbij. Althans, dat bordje zien we dan op de snelweg. En nu hebben we besloten om daar dan langs te gaan. En even te gaan kijken of dat leuk is. In ieder geval, het is altijd fijn om je omgeving weer een beetje te verkennen. En soms merken we dat een beetje te weinig doen. Dus ik een jager. Ja. Maar ja, dat gaan we nu dus doen. En het leek ons leuk om jullie een klein beetje mee te nemen. Ja, we kijken of we nog wat leuke foto's, filmpjes kunnen maken. Misschien gaat het er ook nog heel even de lucht in als het echt wel interessant is. Ja, we moeten even kijken. Ik kan nog niet de hele tijd bezig zijn met filmen. Maar ik vind het wel leuk om in ieder geval wel wat te filmen. In ieder geval een dagje samen. Ja. Dat is het. Dat is het idee. En als het mee zit, dan vinden we ook nog wel wat paddenstoeltjes. Daar wil ik ook nog even naar kijken. Ja. Ik kan eventueel hier zo meteen even stoppen. Dan kan ik je even laten zien waar ik de volgende keer uit ben gegaan. Dat kan.
Dat gaan we niet doen. We gaan Oké, dat gaan we nou Ik niet heb nou alles uitgetrokken, moet ik alles weer aantrekken. doen. Ja, dat klopt, Het is ja. wel fris aan het worden trouwens. Op de terugweg anders, als het niet donker is. Het is, Nou, we kijken. het is... Gisteren sprak ik met een buurman en die vertelde ons, hij zei van joh, in Nederland, het was ook een Nederlander ervan, dat het eigenlijk heel erg waterkoud is nu in vergelijking tot normaal gesproken hier in de winter. Ik zeg, nou, ik herken dat wel, ik kom net uit Nederland en daar was het ook best wel waterkoud. Anders koud dan hier, hè? Ja, anders. Echt zo ja, waterkoud. En dat is ook een beetje nu. Maar niet zo erg als in Nederland, maar wel een beetje hetzelfde idee. Het is wat vochtiger nu, Ja. ja. De vochtigheid was 93%. Best wel hoog, zei hij. Ik heb het eigenlijk nooit bijgehouden. Ja, Het zal zo zijn. terwijl het niet... Goed ja, voor het de heeft paddenstoelen, gemiest. zeg ik dan. Ja, dat wel. Dat is wel weer fijn. Laat die maar lekker de grond uitschieten. Ja. Nou, ik krijg een lam aan. Ik ga weer verder. Doei. Doei. Appeltjes, ja. Waar ben jij? Oh, je zit precies achter mij. Ik denk, waar ben je nou? Zag je niet in beeld? Dat zie je niet vaak, dat bord, dat je hier niet met campers mag staan. In Zweden. Oh ja. 52 meter. Dat is waar wij staan. Maar er zit dus echt een wandelroute hier ook. Steenhugarleden till Nesset. Oh, Hier kan je een beetje Steenhugar Museum. Warnevik. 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 Dit lees je ook veel, hè? De Baltische Zee. Östergön. Oh, dit is dus de soorten steen die ze hier vandaan halen. Maar het is allemaal graniet, hè? Ja, allemaal graniet. Maar moet die zien, die is wel apart deze. Dat is wel mooi om daar een aardblad van te hebben. Kroksmola, is dat niet Krokkenmola? Maar dat is waar hoe dat zit. Dit is op zich wel een mooi aardblad. Ja. Zie je. Kunnen we die kopen? Maar dit is dus dat graniet wat je dus allemaal koopt hier. Eigenlijk moet je dat... Nou, dat is grafsteen graniet. Ja, inderdaad. Ja, dat is grafstenen gedaan. Ja, of ja, dat zie je ook trouwens wel als aardblad. Mijn vader die... Ah, dat was een bedrijvig gebeuren hier, zo te zien. Dat nog wel een dingetje. Dat is op een spoortje gezet. Maar niet alleen grafstenen, ze deden ook beelden maken. Ja. Die stenen dan. Ja. Deze inboren. Die trein het voorste beeld, dat is ik praat wel een beetje zachtjes, maar we hebben een beetje een super kneuterig etentje gevonden. Ja. Met een buffet had je niet verwacht. Er komt hier nog volgens mij nooit een mens hier. En dan maakt het een heel buffet. Ja, maar ik heb het idee dat het ook een soort hotelletje is of zo, omdat ze ook ontbijt serveren. Mm. Het is een buffet inderdaad. Er zit een bakker aan vast. Met een bakkerijtje. Met kies dit- fluwelen bankjes. Ja. Echt kitsch op z'n top. En heb
heb hier recepten. Hier achter je staat een boekje over. Ja, het is ook voor mij wel heel lekker eten. Nou, wij gaan even eten. Er komen meer mensen. Oh, ze komen allemaal aan. Hallo. Ik heb een appeltje voor. Oh, we hebben appeltje. Ja. Brr. Stikt er wel. Daar. Goedemorgen. Ik zit te wachten op het zonnetje. De weersvoorspellingen zeggen dat het zonnetje vandaag doorkomt. En het is zou een hele lekkere zonnige dag worden. Lekker rustig, niet zoveel wind. Dus ik dacht van nou, het lijkt me het ideale moment om even met de drone te gaan vliegen. En ik zie inmiddels... Kijken of je een beetje met me mee kan kijken. Ja, kijk. Beginnen al wat blauwe plekjes in de lucht te ontstaan. We hebben namelijk een paar dagen echt ontzettend grauw weer gehad. En dan maakt het allemaal ook heel erg donker. Het was een beetje miserig en mistig. Even wachten, er zit een haai in mijn mond. En ergens heeft dat ook wel weer wat. Maar ja, het zonnetje is toch wel weer fijner, merk ik. Dus daar wacht ik nu op. En ondertussen drink ik even een bakje koffie en loop ik een klein rondje door de tuin heen. Nou, in de tuin doe ik eigenlijk helemaal niks meer. Alles wat er staat, wat er nog stond, als het maar eetbaar is voor de herten, dan is het dus inmiddels weg. Ik zie hier nog wat koolraapjes. Nou, die zou ik nog kunnen oogsten, maar het blad wat bovenop de koolraap groeit, dat is gewoon verdwenen. Hetzelfde met mijn bietjes. En het enige wat er nog staat is de salie. Wat bloemen in ieder geval. En de munt, die staat er nog. Maar ja, hetgene wat afgedekt is, dat staat nog prima. Maar ik denk wel dat ik dat nog even ga oogsten voordat we de vorst krijgen. Volgens mij geven ze volgende week wel wat vorst op. Het is hier bij waar wij wonen, zo aan de kust, is het qua weer denk ik ook wel wat zachter. Maar ja, ook wij moeten er uiteindelijk aan geloven. Maar heel veel nachtvorst hebben we eigenlijk nog niet gehad. Maar ja, de temperaturen zijn wel aan het zakken. Dus die gaat nou vannacht ook, omdat het helder weer is, gaat het naar de 0 graden toe. Nou, dat zal misschien net ietsje onder 0 zijn hier. En kijkt er eigenlijk ook wel naar uit. Ik heb er nou alweer zin in. Oh, oeps. Ja, die waren al kapot, maar dat waren mijn schooloortjes. Ja, die zit helemaal vast in mijn hempie. Gewoon met een prullenbak. Ja, want mijn haar zit erin. Voor degenen die denken dat het hier alleen maar roze geur en maneschijn is. En lekker buiten alleen maar bezig zijn paddenstoeltjes zoeken. Niet waar. Ik moet ook gewoon mijn was doen. En strijken, broden bakken. Nou ja, ik was vandaag een beetje te veel dingen tegelijk aan het doen. Nog soep aan het afmaken. En ondertussen nog aan een vlog aan het werken over brood bakken. En daardoor was mijn brood vergeten. Lekker dubbel. Maar ja, ondertussen ben ik dus ook bezig even met de was. En als ik dat gedaan heb, ga ik nog even naar buiten. Maar dit soort dingen moeten dus ook gebeuren. Het is wat ik al zei, niet alleen maar leuke dingen doen, ook de minder leuke dingen.
We moeten de camper weer ook winterklaar maken. Dat betekent dus dat al het vuile water eruit moet. De watertank moet ook leeg. En dan hebben we een ander plekje waar we hem neer gaan zetten en dan kan er een zeil overheen. Nou, lekker kleurtje. We wachten eigenlijk ook nog op, ja, hoe heet dat hier? Ik weet eigenlijk niet hoe dat heet. Hoe heet dat hier waar we op wachten? In ieder geval, als je dus... Transporttierelsen. Als je dus een auto importeert in Zweden. In dit geval was het zo dat we hadden hem tijdelijk de camper op de naam van mijn dochter staan. En toen hebben we hem hiermee naartoe genomen en toen moest hij weer overgeschreven worden. Daarvoor moesten wij de kentekenplaten van de camper afhalen. Die meenemen naar Nederland. En in Nederland zijn ze samen dit gaan overzetten. Dus mijn dochter en Richard. Kentekenplaten zijn daarbij ingeleverd. En dan kom je hier dus weer terug in Zweden. En om hem dan te importeren moet je je kentekenbewijs dus gaan opsturen. Dus gewoon alle originele documenten, die stuur je dan op. Dat hebben we gedaan. En nu zijn we eigenlijk aan het wachten. En we hebben al een keertje gebeld, maar bleek dat ze een hele grote achterstand hadden. Wij wachten dus nog even en als het een beetje tegen zit, dan hebben we hem niet op tijd binnen. Want op het moment dat je ze binnenkrijgt, dan krijg je ook een datum om hem te keuren. Zodat zij de camper volledig kunnen checken. En of dat nou een camper is of een auto, dat moet sowieso. Voordat ze hem een kenteken gaan toewijzen. Maar als hier strakjes al sneeuw ligt, dan is er met deze camper gewoon niet te rijden. Want we hebben hier geen goede winterbanden onder. Dus we wachten nog eventjes af. Heel misschien hebben we hem nog op tijd. Maar wat we in ieder geval wel kunnen doen is ervoor zorgen dat alvast het water eruit is. En dat hij voor de rest wel winterklaar is. We hebben een groot zeil ervoor gekocht. En dan kan die op zijn plek en dan kan het zeil er overheen. Voor de winter. Maar nu betekent dus dat we al het vieze water eruit moeten halen. We moeten dus de toilettank legen. Lekker klusje. En het grijze water moeten we legen. En dat stinkt in ieder geval niet zo, maar dat is wel vies water. En dan gaan we het in een grote bak doen. En van daaruit kunnen we het in onze riolering gooien. Richard probeert de waterpomp nu zoveel mogelijk leeg te krijgen. Dus we hebben hem eventjes op de bokken gezet, zodat hij ietsje hoger komt. Bokken, ik weet niet hoe die dingen heten. Op die gele dingen. Zodat hij ietsje hoger komt en dat dan het water naar één kant gaat, zodat het pompje het weer doet. Dus dan kunnen we zoveel mogelijk eruit halen, want hij moet anders met een handdoekje in en een heel gedoe om het water eruit te krijgen. Maar het is wel belangrijk hier, omdat het natuurlijk best wel hard vriest in de winter. En dan, je wil niet dat er iets stuk vriest. Zo. Zo dan. Ja. Dat is lekker, hè. Dat is lekker. Ja. Schrok je van me? Moet je van me schrikken? Hier. Zo, we gaan hout kruien. Hier. Ik werd wakker met ontzettende hoofdpijn. Oh, Mans moet even wegspringen. Ik had een nachtmerrie gehad. Echt heel vervelend. En het was zo'n heftige droom dat ik eerlijk gezegd niet meer wilde gaan slapen. Uiteindelijk ben ik gelukkig nog wel in slaap gevallen. Maar daarbij, de nachtmerrie zorgde er dus voor dat ik heel gespannen sliep en hoofdpijn ervan kreeg. En nou gaan we toch maar eventjes nog, ik ga even Richard helpen met wat hout in het houthok
leggen. Hij komt naar me toe lopen. Hij ziet al dat je met één hand namelijk niet een kruiwagen kan rijden. Jawel. Dus hij kwam tot de redding, of niet? Moet je heel goed knijpen. Zo. Dan kan je zo rijden met één hand. Ja, jij, ik niet. Kijk, hier was het leek net of de hooi hier weg was. Ja, het zou best kunnen hoor. Die herten die zullen dat ook wel komen opeten. Kijk, dat gaat hard, hè? Kijk hoe groot het zal zijn. De spruitjes, ja. Ik denk dat we binnenkort even moeten plukken. Gaan we lekker spruit eten. Ik heb geen zin in spruiten. Jawel, dit zijn niet zo. Ik zijn niet zo vies. Nou, ik ga opstapelen. Oeh. Mooi de zon, joh. Lekker warm ook. Zo. Oké, ik heb voor mij de kruiwagen neergezet. Dan moet ik wel gauw gaan stapelen. Anders dan komt hij al met de tweede aan. Nee, jij wil haast. Moet je kijken, de lucht zo mooi. Zo, en dat was hem dan gelijk weer voor deze week. Ik heb wel een extraatje voor je. Aankomende zondag komt er een extra video online. En het gaat over het Sudesembrood maken. Dus mocht je graag Sudesembrood willen maken, dan moet je deze zeker eventjes kijken. En misschien wil je wel gewoon een extra video kijken. En dan kan dat ook. Ik wens je een heel fijn weekend. En ik zie je heel graag volgende week vrijdag weer terug. Hey doei!